En dat zal voor een van de 3 ambassadeurs mogelijk een grote uitdaging worden. Wethouder Andries Eckhart van Ljouwert is al 45 jaar een verstokte roker. Nee, eerder had de wethouder bezocht om te stoppen. Maar door verschillende omstandigheden is nu het moment om uit te doen. Ik had toevallig ook vlak voor de vakantie heb ik een gezondheidstest gedaan. Alles was perfect, bloeddruk, hartslag, behalve mijn longinhoud. En dan ga je er toch even over nadenken. Want ze zeiden nou, ik werd vastgesteld dat ik een behoorlijke roker was. Wat verwacht je er eens van de komende maanden? Een drama, daar kan ik wel moeilijk over doen, maar het lijkt me een drama. Friesland telt op dit stuit zo'n 80.000 rokers. In het verleden is er vaker met campagnes bezocht om deze groep van het roken aan te helpen. Doch had de GGD vertrouwen in de aanpak van Stoptober. Nou, deze aanpak is gebleken in Engeland dat het succesvol is. Heel veel mensen hebben daar meegedaan. Of bijna 300.000 mensen hebben de eerste keer in Engeland meegedaan. En we hebben zoiets van, nou, als het daar lukt, dan zou het hier ook moeten kunnen. De GGD zei dat benamelijk door het groepsaspect deze aanpak werkt.